We dachten naar een camping te gaan. Die was volzet en dan hebben ze ons doorgestuurd naar de parking van de Ikea. Lekkere Zweedse balletjes met frieten gegeten. Bij mij moeten we al een beetje voorbereiden op de volgende match tegen Zweden, vandaar de Zweedse balletjes. We zijn aan de voorbereiding bezig. We hebben voor €40 met 5 man gegeten met drank erbij en het is goedkoper als hier 5 pintjes te kopen in alle geval. Ja, toch wel. Ja. €6,50 en nog €1,5 voor een beker naar gelang de ploeg dat je wilt kiezen. Toch een beetje, maar het zijn halve liters, dat helpt toch wel. Ja. Maandag gaan we naar Toulouse, Rusland, Wales zien. Als daar een Ikea is, gaan we wel naar de parking van een Ikea, denk ik. Lijkt mijn haar zelfs te goed. Ja, het is goed.